Heel wij de middag kwamen de eerste asielziekers in de treien aan. Vrijwilligers van het Rode Kruis en ik van het Sjerken in Frenscher hadden orende dagen hard werken om de sporthallen in te rochten. Ik ben nu wel veel badges, de beiden ben al hier voort en op. Dus, maar goed, we hadden al hier proberen in te delen. En we zijn nog weer klaar, dus ze kunnen komen. Van de middag moesten de vrijwilligers de sliep vertrekken nog kleermeidje. En dat liep best nog even het werkje. Maar de vrijwilligers vinden dat net slim. Ze viel haar bot belutsen bij het vluchtelingenprobleem. Mensen hebben heel veel doorstaan, dus ik vind wel dat je ze hier met open armen moet ontvangen. En we moeten die problemen die er zijn, moeten we kunnen oplossen in een rijk land als Nederland. Ik wie er een oproep van Bottersquad en Klingen. En dat had vertuten die. Nou, ik heb in elk geval oer en ik denk dat ze hier net z'n volle hebben. Dus ik denk dat het wel een goed plakje. En het is nou net heel koud, maar het wordt vast nog kouder. En ik vind dat ze een winterjas bij hun hebben.